In Laura Bezoekt ga ik, samen met mijn kidspanel, iedere maand op bezoek bij de leukste kidslocaties in Zuid-Limburg. Telkens bezoekt een kind een locatie en kijken we of deze kindvriendelijk is. Deze maand wordt de steenkolenmijn bezocht door... Alison. Zo Alison, waar zijn we vandaag op bezoek? Bij de steenkolenmijn. Ja, we zijn vandaag op bezoek in de steenkolenmijn en jij gaat een beetje testen daar of het wel kidsproof is, toch? Ja. Ben je al eens eerder in de steenkolenmijn geweest? Nee. Wat denk je dat je allemaal kan doen hier? Leren hoe de mijnwerkers vroeger hier steenkolen deden opgraven. Ja, dat is inderdaad een van de dingen die je kan leren hier en die worden aan jou geleerd door? Door Frans, ik ben gids. En ik heb 11 jaar ondergronds gewerkt. Ja, en wat kunnen kinderen nou allemaal doen en leren in de steenkolenmijn? Nou, eigenlijk natuurlijk hoe wij vroeger moesten werken. Dat is hetgene wat voorop staat. En ja, wat de kinderen daar tegenwoordig mee kunnen. Hopelijk dat ze in de les hebben dat ze dat niet hoeven te doen. Dat is natuurlijk wel, want het was toch ontiegelijk zwaar werk. Yes, dus dan krijg je speurt toch mee van Frans? Ja. Inschrijven natuurlijk, al die vragen die je misschien weet en hierin staan en die ik verteld heb. En dan kun je dat opschrijven. Is dat goed? Ja, oké. Okay. Nou, heel veel plezier in de steenkolenmijn. High five. Alright. U ook veel plezier, Frans. En ik hoor graag van jou of het kidsproof is. Je bent nou halverwege de rondleiding. Wat vind je er tot nu toe van? Leuk. En wat ben je nu aan het doen? Mijn speurtocht aan het vullen. Yes, ja, en heb je al veel geleerd over de mijnwerkers hier zo? Ja. Wat heb je allemaal al gezien en gedaan? Hoe ze de paarden naar boven brachten en ook weer naar beneden. Hoe ze deden boren om verder te mijnen te komen. Ga jij zo meteen nog even verder testen of de steenkolenmijn wel helemaal kidsproof is? Oké, okay, veel succes. High five. En dan hoor ik straks van jou hoe leuk het is in de steenkolenmijn. Zo Alison, jouw rondleiding in de steenkolenmijn zit erop. Wat vond je daarvan? Heel leuk. En heb je ook heel veel dingen kunnen leren onderweg? Ja. Waar heb je allemaal dingen over geleerd? Over hoe ze vroeger de steenkool uit de mijn hielden. Ja, en heb je ook een beetje goed opgelet op wat Frans allemaal verteld heeft tegen jou? Ja. Oké, dan gaan we dat nu even testen, want ik heb een quiz voor jou mee. En als het jou lukt om binnen de tijd de goede antwoorden te geven, dan krijg je een emoji-knuffel. Vind je dat leuk? Ja. Oké, dan gaat de tijd nu in. De eerste vraag. Wat is een andere naam voor een mijnwerker? Een koepel. Koepel, dat is correct. De tweede vraag. Hoe heet de locomotief aan het begin van de rondleiding? Is dat A. Thomas de trein, B. de kolenwagen of C. de persluchtlocomotief? De kolenwagen. Dus antwoord B, dat is helemaal correct. En de laatste vraag. Hoeveel mijnwerkers kon er in een personenwagen zitten? Is dat A. 9, B. 14 of C. 20? 14. 14, dat is ook weer helemaal correct. Dat betekent dat jij goed opgelet hebt en dat jij die mooie knuffelpakket gewonnen hebt. Alsjeblieft. Zeg, was het nou heel erg leuk in de steenkolenmijn? Ja. Waarom moeten alle andere kinderen naar de steenkolenmijn komen? Zodat ze er ook over kunnen leren en omdat het gewoon niet leuk is. Ja, dat betekent eigenlijk wel, omdat het heel erg leuk is, dat die steenkolenmijn gewoon 100% kidsproof is, toch? Ja. Ja, inderdaad. Zeg, dankjewel Alison. En een high five voor jou. Yes, heel veel plezier nog en jullie zie ik graag volgende keer weer terug. Doei!